Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Er komen drukke weekenden om voor Cambuur, maar het is leven van wedstrijd tot wedstrijd. En de eerstkomende wedstrijd is de wedstrijd in FC Emmen. Een uitwedstrijd op de Meerdijk. Het is zelfs een beetje gevaarlijk om een paar dagen van die hele finale in NEC net naar die wedstrijd te zien. Nee, wij net. Nee, maar het is mooi toch, dat het leeft bij de supporters. Maar wij net, ja. Wij zijn echt bezig met Emmen. En daarna begint de volgende wedstrijd. Dat is net van invloed. Dan naar de wedstrijd van Emmen. Ja, dat is weer zo'n wedstrijd. Twee ploegen die het in de Eredivisie spelen hebben. Beide aan het knokken voor die naaicompetitie. Het is er weer in, hè? Ja, het zijn mooie potten. Hè. We zullen beide, het was precies wat zei we, maar knokken. Naast voetbal en idee, hoe door het. Maar we knokken. Hè. En krijgen ze ouder aan de weekend dat we, ja, dat we je nak, dat we daar gewoon winnen. Hè. Maar ik met knokken en op een gegeven moment ik goed verdedigen. Nou, dan maar we winnen het daar. Hè. Maar ik net via het te voetbal. En dan maar we even naar de opstelling zijn van Henk de Jong. Ja, wat docht hij precies? Waar komen we er te staan? Hoe wordt er spelen? Hij docht er vooralsnog wat geheimzinnig hoor. Ja, dat is zo mooi hoor. Maar dan met de jongens even zitten. En ja, mooi shows dat wel. Maar ja, doe weer zo'n beetje waar men je woont toch? Nou, dan je bent net gek hè, dat je alles verhoort in je. Op de linksback speelt Thomas Paul. En dat is een speler die hem in de oude mannen aardig ontwikkelen had. Sekou Silla ging naar de Afrika Cup, kwam waarom, maar dat in de basis, daar zit Thomas Paul. Omdat trainer Henk de Jong gewoon heel tevreden over hem is. Dat jonkje had zich geweldig ontwikkeld. Hè? Dat wie in oktober weer dat nog moeizaam. Maar die is nou zowel op de trainingen als in de wedstrijd. Op de training is hij gewoon een van de beteren. En in de wedstrijd vind ik dat soms ik. Ja, waarom mag ik dan wisselen? Hè? En dat weet Sekou, ik had hem verteld. En die shot dat ik wel. Sekou is hartstikke eerlijk erin. En moet hem maar knokken. Ik ben ook wel tevreden en, dat ik die ontwikkeling kan laten zien in mijn spel. Daar ben ik ook blij mee natuurlijk. En dat ik nu wat minuten kan maken en me daarna kan laten zien. En dat is natuurlijk ja, als voetballer zeker fijn. Ik bedoel, het liefst wat je wil is voetballen, dus dat is top. Ja, wat vooral opvalt is ja, de rust die er langzamerhand in je spel komt. En dat komt je spel ten goede. Ja, precies. Dat heb ik ook wel nodig. En dat klopt, soms kan het bij mij ook heel druisig zijn. En ik heb ook soms wel wat rust in mijn spel. Ja, een beetje je aard van het beestje denk ik ook. Ja, dat is een beetje mijn aard inderdaad. Heel druistig en door, weet je wel. En soms moet ik dat een beetje kunnen combineren met wat rust. En ik ben wel blij dat het nu wat gaat inderdaad. Ja, en dat in een fase ja, waar het echt om de knikkers begint te gaan. Het is bijna maart en dan er staat nog bekerwedstrijd, maar daar mogen we het nog niet over hebben geloof ik. Want jullie kijken niet over de wedstrijd tegen Emmen heen hè? Nee, zeker niet. Nee. En het is ook een belangrijke wedstrijd. Ik bedoel, ik denk dat iedereen wel ziet dat we nu in positie staan. Kijk, uiteindelijk willen we play-offs gaan spelen. En dan willen we ook, weet je wel, gaan voor die promotie en gaan voor goede play-offs. En om die play-offs te halen moeten we niet vergeten. Moet je gewoon elke week winnen. Zeker dit soort wedstrijden. En op het Cambuur kwam maar de volgende alve. Balkjes weer waarom in de basis. Ottersen had zijn plakje op rechts verzinnen. Paul dus linksback. En voor de rest binnen het bij Cambuur bekende namen. En daar moet FC Emmen mooi bestreden worden. Dit is de meest besprutste bus van Arone Vreed. Ja, Cambuur bleef stilstaan, vlak achter Donkerbroek. Koer net verder, woe een kwartier later beginnen, mocht net van de KNVB. Oor de bus komt erom, rap naar Emmen en voetballie om 8 uur los. Emmen het een minnarie achter de reg had in jonge wedstrijden al net wonnen. 1 keer een league speeltje in Eindhoven, dus die ben gebrand op de overwinning. Dat geldt zelfs ook voor Cambuur. Dit is de rechtervleugelongevaller Remco Balk. Komt helemaal naar binnen toe, luidt hem al aan om verder de Jong. En dan kan de bal naar Sturla Ottersen. Die kan hem omlezen op Michael Breij en die rost hem de goal heen. Na 3 minuten weer dit toch een hoopvol begin, maar we constateren aan de kant van Cambuur. Dat zou het net langzaam blijven. Het is Emmen dat de onval ziet. Het oer de linkerkant is er balbezit voor Ubbink. Kan hem kwijt in de as van het veld. Kieft hem belt. Bal gaat helemaal naar de rechterkant. En dan is daar echt een hele grote mogelijkheid voor Ben Scholten. Ja, als hij op een goal is, dan is het een doelpunt. Maar nu gaat hij de krek naast. Eerste wasscoring aan de kant van FC Emmen. Dat er hier weg van trok hier op de rechterkant. Maar Konings werd helemaal naar de boetekant dreun. Verder de Jong die het duel omgeeft. Mooi terug in. En dan komt de bal voor de voeten van Kieftenbelt. Jawel hoor. 8 minuten spelen, krappel aan 8 minuten. En daar is de onvierder van FC Emmen, Michael Kieftenbelt.
Dit van 4 jaar zitten kan. Wat zal het wezen? Toch optie minst 20 meter. En via de binnenkant van de peel verdwijnt die bal achter de Cambuurkeeper van Os. En Sarrent Cambuur achter de feiten om. Dit is Besuijen, een handige speler. Die hier shit kan van Os nog pareren. Maar starig gewoon was het duidelijk dat Cambuur gewoon te min energie in de wedstrijd lag om het Emmen echt lastig te maken. Oei, dit is Uldrikes die zijn verdedigende werk daar heel goed docht. Geen balk verder uitverdedigen. Maar dit weer absoluut een mogelijkheid hier voor Mike de Wierik, centrale verdediger. Zo bleef het 1-0. Van Os naar de linkerkant, naar Paul. Paul paast die. Tinker hem om de Jong. Ja, die had de erger net in de reg. Dat moet duidelijk wezen. En dan komt er toch weer het schot van Kieftenbelt. Tja, dit hier zo heel makkelijk de 2-0 wezen kunnen. En dan hier deze man verder de Jong om dat onrekening kunnen. Het bleef 1-0 en waar hoop is leven, zeggen we maar. Daar is Balk onder de bal. Ja, die maakt een mooie beweging. Gaat dan binnen terug, luidt hem aan. En dan komt dat schot een beetje raar onder Milan Smit te landen. Zodat hij net echt lekker goed uit kan. De topscorer van Cambuur komt net ongescorend aan. En zij is het na 24 minuten nog altijd 1-0 in het voordeel van Emmen. Dat hier de onval weer opzet aan de rechterkant. Het is een hele goede rechtsback, Robin Schouten. Heel pittig. De onvallers van Cambuur hielden er al die moeite mee. En hij kwam met een protte mee op. Hier is hij weer onder de bal trouwens. Paast bij een beetje mazzel naar een meispeelder. Nou ja, zonder geluk vaart niemand wel, zeggen we maar zeggen. En dan kan Emmen er weer uitkomen. Aan de linkerkant, daar leidt de ronde bij Desley Ubbink. Daar leidt wel vaker de ronde. Stoedela Ottersen wie net heel scherp in het verdediging. Dat is een bijzondere bal. De keeper pakt hem, rint ze in de peel aan. Peel is er goed uitkomen, keeper ek. Gelukkig maar. Terug. Mooi weer een onval van Emmen. Dat is een hele goede redding van Jannik van Os. Daar moest de keeper van Cambuur even gestrekt op die kopbal die kwam van Ben Scholte. En zo bleef het 1-0 bij de rest. Krijgen we de tweede helft. Met Cambuur de onval zie ik het hier met Remco Balk. Dit is een mooie combinatie met Michael Breij. En het schot verdwijnt in het zietnet. Remco Balk. Ja, hier zien we omkeer naar een schorsing op Fleury kennen met een doelpunt. En dat hier Cambuur misschien ook wat opfleuren. Want wat we in de rent van deze tweede helft te zien kregen van de Ljouters. Ja, dat stemde starig gewoon werkelijk tot dippe treurigheid. Maar we constateren. Emmen hier in balbezit. Ja, het is wintersporttijd. Slalom eruit. En daar gaan ze weer. Kan de bal verpleerd worden naar de rechterkant. Want daar leidt de ronde. En dan kan Patrick Brouwer die bal voorzetten. Wordt er inkopt. Ja hoor. Daar wordt er inkopt. Terug Koning. Joey Konings. Hij kopt de bal achter de keeper van Cambuur. Dat doet hij in de 74ste minuut. En dan kan het feestje vierd worden. Daar is het uitverdedigen net geweldig. En dan zit hij uiteindelijk helemaal vrij. En dan is het duidelijk dat Cambuur hier aan de Oude Meerdijk in Emmen geen succes hebben kunnen. Het is 2-0 voor de Emmenaren die zo'n wedstrijd dan makkelijk uitspelen kunnen. Want ja, Saffelen die Cambuur direct net. Oh, dit is Maarten Pauwels, dat is wel leuk. Die had ik nog een paar wedstrijden voor Cambuur spelen in het seizoen 2021. Jonge wedstrijden in een doelpunt en die scoort hier net. Hij is 2 meter lang. Hij wordt inzet als de pinchhitter. Kopbal daar van Hardeveld die het Emmen weer in balbezit brengt. Nou, daar is hij weer. Pauwels, maar dit is een hele minne oorname. Bal op de knibbel, stuit het voor hem uit. En dan kan Jannik van Os gewoon oppakken. Het hier dus jeder 3-0 worden voor Emmen als 2-1. En de teleurstelling is gerut aan de kant van de Ljouters. Dat moet duidelijk wezen. Maar dit soere verliest in FC Emmen. Ja, Henk de Jong, hoe moet ik dit spul van je miljoen duiden? Nou, dat is geen spul, dus hoe is het net te duiden. En ik kreeg in mijn kief de bel hoor, of die had ik het zezen. En dat Green ziet het toen hetzelfde, de wedstrijd voor de halve finale. Ja, dan ben je misschien bezig met andere dingen, maar we zijn ook bezig om uit de basis te spelen, alweer. Dus ja, dat wordt net een moeilijke opstelling, die kerst gewoon maatje. Is het leuk? Ik vind het heel teleurstellend. Hè. Je bereidt je goed voor, dan gebeurt er al je gekke dingen op een hinderreis. Echt ongelooflijk, hè. Het is levensgevaarlijk daar. Ja, en dan komt ze en dan denk je, ja, nu gaan we. Kwart de voorbereiding, bam, erop knallen. Hè. We hebben hier iets naar zo'n, denk ik. 4 minuten voor zo'n, ik heb de bus aankomen. Ja, toen weer. Dan ben je in de kleedkamer, is het 4 uur zo'n met alle spul. Ja, ik denk zo snel mogelijk. Hè. We moesten heel snel eten. Ja, het is gewoon net goed, maar ik denk, ja, daar hebben we daar kracht uit. Maar dat komen we net... En dan zit verachter naar die goal, die leidt er weer in. 10 minuten. Afstandsschot, onvoorstelbaar.
En een zwak Cambuur beneden het niveau presteert, toch? Maar we te constateren. Nou, Geert, ik vond het zouteloos. Zouteloos, ja, dat is het. Ja. Zouteloos. Hè? Je ziet geen enkele niks zien. Niks. En op net in je positie eigenlijk. Ik denk dat het in alle facetten een slappe wedstrijd was. Hoe kan dat? Dat is de vraag. Ja, het begint bij druk zetten voorin, denk ik. We kregen er weinig druk op. Dan wordt het naar achter lopen. In alle duels eigenlijk te slap. En dan helpt het ook niet mee dat je 1-0 achterkomt, waardoor zij een beetje terug kunnen deinzen. Dat is niet jullie specialiteit om daar doorheen te voetballen? Nee, je ziet vaak dat wij wedstrijden winnen als we ook voorkomen. En als we achterkomen of ploegen graven zich in, dan hebben we het lastig. Zo ook nu weer, want zonder dat Emmen groot speelde, denk ik, bleven ze vrij makkelijk overeind. Hoe lost dit weer op? Maar hij is nog een paar dagen. Ja, maar ik werd van hoe nadenken vandaag. Maar ja, ik moet heel vaak nadenken. Dus dit is een steeds terugkerend iets. Maar de kleden, dat jouwt niks. We weten wie we binnen en we kennen ik weer omdraaien. Dus dat komt wel voor elkaar. Het is mogelijk dat je hem dit teaser weer op een andere manier ompakken en omdraaien. Dus. Ja, nou ja, had ik jaren aan de oorlog dat het aan de wedstrijd voor teaser leidt, dan maar we het omdraaien kunnen. En we hier in Vionnig onze top supporters, maar teaser wordt het nog een gekkenhuis. Ja, als we het dan niet doen, dan weet ik het niet meer. Nou, dan zien we dan teaser al eens. Dit is de stand. Rode JC maakt de competitie weer spannend. Wint van Willem II, dat er wel onder leiding gaat. 57 uit 27. Rode JC komt op 4 puntjes. Wij, Ziekje Cambuur, dealt zonder achtste maar Jong AZ 39 punten uit 22 wedstrijden. En er is er nog altijd die drie ploegen Telstar, Tophos en Den Bosch met 20 uit 26 respectievelijk 22 wedstrijden onderaan. En ons zag hier dit Cambuursjournaal. Eerst komen de wedstrijd is, we weten het al hier, de hele finale tegen NEC. Daar komt geen Cambuursjournaal van en dan maar we haast een week wachten tot we er weer binnen. Want op Mandy Den speelt het Cambuur de uitwedstrijd tegen Jong PSV. En dan ben wij er weer bij een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Vermogensbeheer.